Hey hey, welcome terug bij Karen's Papercraft. Welcome back, thank you for watching again. Today I have a lovely box. Ik heb vandaag een heel lief doosje. En dat heb ik gemaakt omdat ik labeltjes had gemaakt. I made this box because I had made some labels. See, I had a lot of scraps and I turned them into gift labels. Ik had een heleboel restjes papier en daar heb ik labeltjes van gemaakt om aan cadeautjes te hangen. Deze zijn van Hoot Hoot Hooray. The Bird Ballad Suite. Nog een keer Hoot Hoot Hooray. The Hot Air Balloon. En deze van The Bird Ballad Suite. En ik had er zoveel gemaakt dat ik ze dan ook weer cadeau wilde geven. I'd made so many of them that I wanted to give them away as a present. So I designed a box for them. And I can give these to somebody. Ik heb er een doosje voor gemaakt en dat kan ik aan iemand geven. Ik leg ze even opzij. En ik ga dus vandaag jullie laten zien hoe ik het doosje gemaakt heb. I'm going to show you how I made this box. First of all, what you're going to need. For this box, by the way, I chose the soft suede. Voor dit doosje heb ik soft suede gekozen. Maar ik had dit groene lint nog. I had this old olive twine. So I decided to go with Old Olive this time. Dus ik heb besloten om deze keer met Old Olive te gaan. Kijk, hier zie je de twee kleuren. Soft suede is mooi. Old Olive kan natuurlijk ook. Wat heb je nodig? Ik leg het er even bij allemaal. Oeps, zo. Nou, je hebt cardstock nodig in deze mate. Je hebt some cardstock in these sizes. Dit is de bottom of the box. It's a reinforced box, so really sturdy. Ik heb er een verstevigde bodem van gemaakt, zodat het echt stevig is. Je hebt wat designer series paper nodig in deze maten. DSP in these sizes. You will have a scrap left, and for that I've made a liner for the bottom. Je hebt nog, daar hou je wat papier van over. Daar heb ik een binnenkantje voor het doosje mee gemaakt. En dan heb je nog wat scraps over en daar heb ik gewoon deze vogeltjes uitgeknipt en er een labeltje mee gemaakt. Ja, de maat is wat je mooi vindt. I made a label out of these scraps. I just cut the birds to have them in the middle. Any size scrap will work. I've put two holes in it and I'll show you later on how you can attach it to the box. En ik laat je dan straks zien hoe je dat labeltje dan aan het doosje vast kunt maken. Eerst maar even wat rillen. First let's do some scoring. And with the long side top, and as usual, all the measurements will be on my blog. Zoals altijd staan alle maten op mijn blog. Ik pak even mijn aantekeningen erbij. Just let me get my notes. With the long side top, de lange zijde boven, maak je een rillijn op 3/4. 1/2. 5 3/4. En 6.5, which is 3/4, 1.5, 5 3/4, 6.5, 1/4 turn, een kwartsluit draaien en dan weer op 3/4 en 1/2, op 4 en op 4 3/4, which is again 3/4, 1.5, 4 4.75. And I've got the measurements in centimeters on my blog as well. Ik heb ook de maten in centimeters op mijn blog staan. Dan kun je alles rustig nalezen. Right, then you fold and reinforce all your score lines. You vote en je loopt al die rillijnen even na. En dan ga je knippen. En ik knip dan aan de binnenkant van mijn rillijn. I cut along the inside of my score line. You cut up to the second score line. Here to the second score line. And you take that one away. Die haal je eraf met een kleine inkeping. You just slightly wedge that one. This one can go. And then here you give a wedge. Hier maak je ook zo'n schuine inkeping. En hier ook nog een heel klein stukje eraf. And you cut away a sliver there.
En je doet exact hetzelfde ding. Aan deze kant doe je precies hetzelfde. En dat doe je op alle vier de hoeken. Dus weer een beetje aan de binnenkant knippen. Klein stukje eraf. Tiny, tiny bit off. This one you cut up straight to the second score line. Hier ga je recht naar die tweede rillijn. Hier weer een schuine eraf. En dan knip je deze eraf. Cut away that one. You wedge and you wedge. And this is how one side looks. And you're going to repeat that there. Zo ziet één kant eruit en je gaat dat daar precies zo overnemen. That's all the cutting done. Of course you want a hole for your ribbon. Je wilt ook een gat om dat lintje vast te maken aan de binnenkant. So I'm going to make that first. And I'm using my grid paper for this. And you want the hole in that panel. Dat gaatje wil je in dat deel hebben. Dus niet daar, maar daar. En ik meet dat even uit. I'm going to measure this. I'm taking my longer ruler. Ik pak mijn langere lineaal even. Ik zet een potloodlijntje. Is het midden. En ik kan het hier niet goed zien. Ik doe het zo even. En dan middel daar. Ja, daar ongeveer het midden. En dan maak je een gaatje. Oeps. You erase your pencil lines. Je gumt die lijntjes weer eventjes weg. En ik heb het lint genomen van die Magnolia Lane Ribbon Combo Pack. Daar zit ook dat mooie groen bij. Of the Green Baker's Twine Company zit. But I'm not going to use it this time. Dat gebruik ik deze keer niet. Ik gebruik alleen dit lint. En zoveel ongeveer, wat zal dat zijn? It's about 4 inches, so 10 centimeters. Yeah. So let me cut off 4 inches. You want to attach it on the inside, so you push it through from the outside. En dan zet ik ze vast met 2 mini glue dots. Kijk even of dit lang genoeg is. Yes, this is long enough, so I can attach it using 2 mini glue dots. My paper piercer. There you are. Zo. Daar komt straks nog tear and tape overheen, dus het zit stevig genoeg vast. There's going to be tear and tape on top, so this will hold, no problem at all. Okay, then for some tear and tape on this side of the box, you need it on the 4 flaps. And I'm not going to bother with tearing it off by hand for these tiny bits. Ik ga hier niet proberen dat eraf te trekken. Ik doe het gewoon zo met mijn schaartje. I'm using my scissors. I find I have much better control then for these tiny, tiny bits. Deze kleine stukjes heb ik dat beter in de vingers. Zo. Dan langs die lange zijde gaat ook tear and tape. Dan ga je eerst die zijflapjes doen. You're going to attach these small flaps first. So I'm taking away the paper backing. Ik haal die papieren achterkantjes af. En dan zet je die hoekjes mooi op elkaar. You put them, see, you align them and give a good press. And then here, even goed aanduwen.
a good press. Now I'm folding these back so I can show you what I'm doing. Ik vouw deze even naar buiten, dan kun je zien wat ik doe. Nu ga ik eerst die twee korte doen, want die plak ik dan over die flapjes heen. I'm going to take the two short sides first, because I'm going to stick them on top of those flaps for extra sturdiness. So you remove the backing, papiertje eraf, en dan vouw je hem zo naar binnen en even goed aanduwen. By doing these small flaps first, I make sure that the others don't come unstuck. Door die kleine zijkantjes eerst te doen, weet ik zeker dat die zijflapjes niet loskomen. En dan kan ik zo de lange kanten doen. Then you take the long sides. Dan nog even met je vouwbeen. Use your bone folder to push down well. Met je vouwbeen duw je het even goed aan. En je hebt de bodem van je doosje. En you have the bottom of your box. You can leave it plain like that. But I prefer to put a bit of designer series paper in. And here you need a slightly smaller size than what you would normally have. And it's a funny size. I know people don't like these 16th sizes, but it's really easy because you move one down from 2.5, because my box is 2.5. So if you have 2.5 inches, ooh, what can I put underneath? If you have 2.5 there, you just move one down. So this is the 2.5 mark, and this is then the 2.7/16 of an inch. So one down, and again for the 4/3/16, it's one down from the 4.25. Here you have the 4.25, you move one down. Then I use that as a guide for myself. I just slide my paper over a bit, and then it will fit into your box. Let me get rid of that one. Some Tombow will do. Beetje Tombow. En dan doe ik je vogeltje de goede kant in plakken. Make sure your birds face the right way. It's the bottom. And this will hold your labels. Hier gaan de labeltjes in. Dan heb ik een stukje designer series paper. Dat gaan we ook even rillen. We're going to score that as well. I'm turning it over. And with the long side top, I'm scoring at. Now I've put stuff on top of my notes. Ik heb wat spullen boven op mijn aantekeningen gelegd. Ja, lange zijde boven, 1/2 inch. En dan... Oh, and again here you need the funny sizes. So you get 3/1/16. So, hang on. I'm not going to use my scoreboard now, because you don't have those tiny sizes on it. Not my stamp and drawer. Because here you do have these 16th sizes. So the first one was at 1/2 inch. Okay, I've scored that, fine. Now you want 3/1/16. So this is just one below the 3 1/8. Here you have the 3 1/8, and then you move one down. And you score. The next score line is at 3/13/16, which means it is 1 + 3 3/4. So you go to 3 3/4, and then you move up one. And there you have the 13/16. And then there is the 6 5/16, which is 1 up on the 6 1/4. Now 6 1/4 is there. So just move away slightly. Just take it a bit further than that, and you score. In centimeters is it feel makkelijker. It's much easier in centimeters, frankly. But you can see that on my blog. In centimeters kun je het op mijn blog zien. Dan vouw je al je rillijnen. Even zoeken, daar zitten ze. Zo. Zo. En zo. En dan gaat het het beste als je doosje erin zet. It works best if you put it in your box before you glue it down. Because then you know that your box will really fit.
And I'm using Tombow for this. Ik doe dat met wat Tombow. Gewoon een beetje. En dan vouw ik het over het doosje heen. I fold it around my box. And the Tombow gives me time to move my paper a bit. En door die Tombow heb ik een beetje tijd om mijn papier nog wat te bewegen. Als het een beetje te strak is. If it's too tight. When you're happy, press down. And let the glue adhere. En als je dan tevreden bent, oh, even naar boven. Dan weet ik zeker dat ik in beeld ben. Sorry, I may have been out of the picture. When you're happy, press down. Let me put this back on. And your sleeve will fit. Kijk, en dan past die mooi in dat doosje. Nu, dat labeltje. Ik had je beloofd om je te laten zien hoe je dat kleine labeltje kunt vastmaken. Als ik het nu nog kan vinden. I've put my... There it is. Stuck to all my sticky notes. Goed, het touwtje. Ik heb ongeveer... moet over mijn doosje heen passen. Just go around my box. And I need some room to tie a bow as well. So this will probably do. Dat zal ongeveer lang genoeg zijn. Leg je doosje erop. Twee eindjes even lang. Both ends equal length. Draadje erdoor. Thread it through the holes. En dan kun je knopen. You can tie it down. Make a bow. Een strikje. Dat kun je nog even op maat trekken. You can have your bunny ears any size you want. Zo. Let the veer af. Cut away the extra bits. You can move it around a bit. Je kunt nog een beetje bewegen, zodat het scheef is. Zo. En je hebt een doosje waar je je lepeltjes in kunt doen. Dankjewel voor het kijken. Thank you very much for watching. And see you next time. Bye bye.